Goeiedag iedereen te Zeeuws-Vlaanderen. Locatie van de Vogelwaarde. Een pracht van een weer hier op deze 9 juni 2024. Hier nog even genieten van de prachtige beelden. Locatie Camping de Vogel, dan ook op de horizon de Westerschelde. Prachtige zone met walsoorden, kloosterzanden en ook die fietsroute. De mogelijkheid dus via de Zeedijk te fietsen via Perkpolder tot Terneuzen. Zo nu nog wel even interessant. Vogelwaarde. Dus de verbinding hier via de Vogelweg. En dan kom je aan Rapenburg, dus met de nieuwe Honnery Kerkhartweg. Mogelijkheid om buiten het dorp door te rijden naar de N290. Zo prachtige beelden hier over Vogelwaarde. Het is ook een locatie die bijzonder goed is voor de gezondheid. De fietsroutes, maar ook de stilte. De stilte dat je vaak niet kan vinden in de grote steden, kan je dus hier terugvinden. Hier ben ik wel natuurlijk op een druk punt, meer bepaald dan de verbindingsroute Rapenburg en Honnery Kerkhartweg. Maar het is bijzonder rustig hier in Vogelwaarde, nu ook recent op Rapenburg. Het is ook goed voor de gezondheid opnieuw, voor mensen dus die stilte nodig hebben. Dus is dit wel een goede locatie, ook als andere zones hier van Zeeuws-Vlaanderen. Hier even een voertuig. En dan ook recent hier de mogelijkheid met de fiets. Via dit verbindingspunt kom je van Hulst via Ter Holen langs dit verbindingspunt naar Rapenburg. En dan natuurlijk het hoofdverbindingspunt hier is praktisch afgewerkt, dus meer een bepaalde doorgang tot Rapenburg. Dus dit centrale verbindingspunt hier aan de rechterkant met de Bossenstraat is eigenlijk ook wel het drukste punt dan voor de studenten, het dagelijkse woon-werkverkeer voor wie dat de fiets gebruikt. En dan hier terug de aansluiting met Rapenburg. Ik ga zo dadelijk ook even over Vogelwaarde dorp zelf. Daar heb je ook de locatie van het leger de Schels. Dus hier in beeld. En dus eerst en vooral even opnieuw de verbinding met de N290. Zo, nu ga ik doorvliegen naar de N290. Dus het is een kilometer van het eindpunt of beginpunt van Vogelwaarde naar deze route. Een belangrijk verbindingspunt, slechts 8 kilometer naar Hulst vanaf het rondpunt en 13 kilometer naar Terneuzen. Dus ook de mogelijkheid naar de Belgische grens. Gemiddeld 15 kilometer, het hangt er natuurlijk vanaf van waar dat je vertrekt uit Vogelwaarde. Dus hier het rondpunt.
En ook de mogelijkheid met de fiets via het fietspad hier aan de N290 ook een snelle verbinding of via de polders. Ben je dus snel in Hulst. Dus aan het eindpunt kom je aan de locatie van Terholen en vervolgens dus de rechterkant Hulst of naar links op kan je dus ook naar Kloosterzande. Zo, ik ga terug de andere kant uit hier. Ook een pracht van een natuurgebied, deze zone. Daar heb je ook een mini camping aan de Cambron. En terug het rondpunt hier en dus de andere kant de zone van Terneuzen. Je kan ook zien hier bij mooi weer, ook terug de Westerschelde op de horizon. Met de fiets via Zaamslag een stuk en dan ook verder naar Terneuzen, de locatie Hospitaal. En dan kom je ook aan de binnenstad. Ja, het voordeel van Vogelwaarde is ook, je bent in het midden tussen Hulst en Terneuzen, het prachtige natuurgebied. En dan ook opnieuw, wie graag fietst, de mogelijkheid naar de Westerschelde en ook de stilte. Ik ben nu terug hier op een drukpunt, het is nu wel weekend, even rustiger, maar bon. Dat is het, de rust die toch wel enorm van belang is. En ook ja, geen lawaaihinder. Zo, ik ben hier nu terug, ja, je hoort wat voertuigen op Rapenburg. Ook terug even interessant hier de route Honoré-Kerkgaardweg. Vanuit deze hoek is al verschillende keren getoond geweest, via de updates natuurlijk. Het is namelijk in de spits dat de drukte er was vroeger, meer bepaald in Rapenburg. En nu heb je dat vlot doorstromingsverkeer door deze nieuwe route. Teruglocatie hier van het leger de Schels. En dan kom ik aan de locatie hier van de Bossenstraat. Dus de Vogelwaarde van de Bossenstraat uit tot het eindpunt heb je dan 2 kilometer. Ook wel terug even interessant, de rust hier op Rapenburg. Dan ook aan de rechterkant daar de Hoefijzerfabriek Kerkgaard. Hier ook een prachtige beeld. Je ziet hier dus ja, het centrale Vogelwaard en dan opnieuw die Westerschelde aan de horizon. Geweldig om daar te gaan fietsen, te wandelen, dan ook in combinatie met camping de Vogel. Echt een pracht van een streek. Zo, ik ga even naar de locatie van de voetbalvelden.
Zo hier mooi in beeld, dus de sportvelden hier van Vogelwaarde, ook locatie voor tennis. Dus hier is men echt centraal Vogelwaarde, maar natuurlijk aansluiting van de Bossenstraat. Dus hier op de horizon heb je terug de N290, maar je hebt er totaal geen last van. Ik zeg zelf hier even verder ben je dus al 2 kilometer verwijderd via de Schoolstraat. Dus op het eindpunt van Vogelwaarde kan je dus ook naar de N290. Dus meer bepaald dus hier rechtdoor dan een afstand van 2 kilometer via de linkerkant. Maar ik zeg, je hoort hier totaal niets. Ook nog even de woonwijken hier. En dus daar het eindpunt van de Bossenstraat, ook de mogelijkheid met de fiets aan de linkerkant, eventueel de auto, minder in gebruik deze route. Het is meer een polderroute. Aan het eindpunt kan je dus ook terug naar de N290 en dan kom je aan Zaamslag Veerlocatie en ben je dus ook vertrokken naar Terneuzen of eventueel terug naar Hulst. Dus ja, hier stopt feitelijk Vogelwaarde. Heb je een pracht van een natuurzone en dan aan de rechterkant de Westerschelde met de mogelijkheid, op amper 5 kilometer kan je dus al fietsen naar de Westerschelde, ook een pracht van een natuurgebied daar. Even wat voertuigen hier aan de Bossenstraat. Ik zeg, de Bossenstraat is ook wel het centrale punt om je verbinding te nemen naar de verschillende woonlocaties hier. Je ziet ook wel de afstand tussen de N290 en Vogelwaarde zelf. Hij is toch wel ruim. En het mooie natuurgebied. Zo even terug Vogelwaarde wat zijdelings. De
ook verschillende handelszaken of nutspunten. Hier heb je ook een taxibedrijf De Smet. Een autogarage is er ook in Rapenburg. Daar ook een fietsenmaker, Jode Blok. Dat is allemaal belangrijk, deze nutspunten hier. Dan ook de buurtwinkel Spar. Ja, natuurlijk ook een school, De Schakel. Hier ook even in beeld. Dan hier ook aan de rechterkant, ja, als je wilt, een dienstencentrum van Vogelwaarde. Ook waar de verschillende activiteiten zijn. Ook een pracht van een speeltuin hier. En op deze parking is er ook een mogelijkheid voor campers. Staat ook op het net van te overnachten feitelijk op een staanplaats. Dat is gewoon gratis. Dus deze locatie hier. Dus er is veel groen in Vogelwaarde, veel fietsmogelijkheden. Zo, ik ga mijn vlucht hier verder zetten. Ik vond het nog even interessant dit in beeld te brengen. Een algemeen totaal overzicht van Vogelwaarde. En hierbij dus terug vertrokken naar Rapenburg.